Groot-Brittannië heeft gekozen voor een Brexit. De eurofielen laten meteen zien dat ze slechte verliezers zijn. Ze noemen de overwinnaars oude, blanke racisten. De media zijn alweer begonnen met hun propaganda om zogenaamd te bewijzen dat het licht echt uitgaat. Maar ik wil praten over een onderwerp waar nog niemand over durft te praten. Blijkbaar staat de ene helft van de bevolking lijnrecht tegenover de andere helft, ook in Nederland. Mensen zijn extreem verdeeld en de verhoudingen zijn ernstig verstoord. Kunnen we nog wel samenleven? Stemmen over belangrijke onderwerpen is geen makkelijke vrijblijvende keuze die mensen snel vergeten. Een politieke overtuiging is voor veel mensen net zo extreem als een religie. Hun waarheid is dé waarheid en al het andere is slecht. Eurofielen zijn voornamelijk de elite, politici, lobbygroepen, grote bedrijven, immigranten en anderen die van de overheid profiteren. Het zijn vaak dezelfde mensen als de socialisten. Het zijn ook vaak dezelfde mensen die we hier op misdefinitie bespreken. Pesters, haters, fascisten, fraudeurs, oplichters en andere mensen die niet deugen. Als het nou nog een klein groepje zou zijn, dan zou het makkelijk op te lossen zijn. Maar we spreken hier over bijna de helft van de bevolking. Wat moeten we daar nou mee? Elk volk heeft zijn eigen land gekregen. Door taal, cultuur en gedragsverschillen kunnen we niet allemaal bij elkaar wonen. Dat is niet erg, want vanuit ons eigen land en huis kunnen we prima handel drijven, gebruik maken van elkaars kennis en diversiteit behouden. Politieke overtuigingen die tegen Polen zijn, bijten elkaar ook. Daarom worden ze in de rest van de wereld strikt gescheiden. Socialisme, communisme en collectivisme zijn allemaal varianten van elkaar. Zij komen voor in China, Noord-Korea en delen van Azië en Afrika. West-Europa is meer liberaal en ingericht op basis van individuele vrijheden. Als blijkt dat socialisten en collectivisten niet met ons kunnen en willen samenleven, is het niet meer dan logisch dat zij samen met de immigranten die zij zo lief hebben, vertrekken naar de landen waar hun politieke extremisme wel gewaardeerd wordt. Mensen gaan nu protesteren en haten. Ze willen blijven, maar dat betekent dat ze ook moeten samenleven. Ik stel dan wel een aantal eisen. Respecteer de democratie. Brexit heeft nu eenmaal gewonnen. Dat zou je moeten accepteren. Kom niet janken voor een tweede referendum. Stop met het antidemocratische gedoe. Ik hoor politici zeggen dat we het referendum maar moeten negeren. Dat is niet erg democratisch. Eurofielen zeggen, ja maar 52% is een hele kleine marge. Hoe groot was de marge ook alweer toen we per se de EU in moesten? Oh wacht, er is helemaal geen referendum gehouden door die antidemocratische eurofielen. Ze hebben het gewoon door onze strot geduwd. Ja, maar we zijn zo wanhopig, roepen de eurofielen dan. Ja, wij zijn al tientallen jaren wanhopig. We hebben ons land kapot zien gaan en nooit werd er naar ons geluisterd. De eurofielen hebben gewoon gedaan wat ze wilden doen. Als we nou gewoon de EEG hadden gehouden in plaats van de politieke unie, dan hadden we al deze problemen niet gehad. Eurofielen pleiten vaak voor politieke eenwording. Dat betekent dat ze slechts één overtuiging accepteren, hun overtuiging, het socialisme. De EU maakt dit mogelijk. Den Haag moet links, het socialisme, altijd gehoorzamen, zelfs als we liberaal of nationalistisch zouden stemmen. Eén volk, één rijk en één EU-leider. Dat klinkt als een van de donkerste perioden uit de geschiedenis. In een vrije westerse samenleving is het wat mij betreft ondenkbaar dat een dictatoriaal instituut als de EU ervoor zorgt dat we geen andere politieke overtuiging meer kunnen hebben. Stop met demoniseren. We zijn toch allemaal mensen? Roepen dat de tegenstanders van de EU vooral oude, blanke racisten zijn, is niet alleen respectloos, maar ook erg dom. Je kan helemaal niet weten of mensen oud, blank of laag opgeleid waren. Stemmen gebeurt namelijk anoniem. Beschuldigingen van racisme zijn belachelijk. Ik heb in mijn vorige video 10 redenen genoemd waarom het verstandig is om uit de Europese Unie te stappen. Slechts één van die redenen ging over de massa-immigratie. Mensen roepen dan, ja maar racisme neemt toe, ik word op straat uitgescholden. Ja, ik word al 15 jaar uitgescholden en bedreigd door eurofielen. Dat vindt ook niemand erg. Vertel ook geen doemverhalen omdat je niet binnen een week rijk bent geworden na een Brexit. Europa heeft 50 jaar lang landen kapot gemaakt. Dat herstel je niet in een paar maanden. Doe vooral normaal. Ik hoor eurofielen roepen dat Londen zich wel eventjes onafhankelijk gaat verklaren en dat het Engels na de Brexit niet meer gesproken mag worden in de EU. Met wraakoefeningen en sabotage willen ze zogenaamd bewijzen dat een Brexit slecht is en dat andere landen het voorbeeld vooral niet moeten volgen. Het enige dat ze daarmee bewijzen is juist dat de EU en in het bijzonder eurofielen niet deugen. Hoe moeten we nu verder? Erken individuele vrijheden, baas in eigen land. Europa zorgt alleen maar voor meer verdeeldheid. Mensen vragen zich af wat er gebeurt als ze dit negeren en weglachen. De geschiedenis leert ons dat er dan oorlog kan ontstaan, misschien zelfs wel een burgeroorlog.
Eerst zijn de socialisten aan de macht, die critici de mond proberen te snoeren. Op een gegeven moment zijn mensen het zat en kan de oorlog in alle hevigheid losbarsten. Dat kan leiden tot 100 miljoen doden. Misschien ben jij een van die haters of een van die socialisten die altijd maar door willen gaan omdat ze denken dat ze de macht hebben. Maar als je denkt aan 100 miljoen doden, dan kan je misschien beseffen hoe miserig en onbelangrijk je zelf bent. Draag bij aan een positieve samenleving, want op een dag kan je zomaar zelf aan de beurt zijn.